Waar de Waal in januari bijna overstroomde, heeft de Waal nu een dieptepunt bereikt van 4,71 meter ten opzichte van normaal Amsterdams pijl. En daarmee zou het huidige laagte record van 29 september 2003 sneuvelen. Ondanks de hevige regenval van donderdagavond is het water in de Waal niet merkbaar gestegen. De stranden zijn nog steeds wit en bedekt met rotsen. Stadseiland Veurlens pleit het weinige water al lang niet meer in twee stromen. En de pijlers van de Waalbrug zijn onderhand te voet bereikbaar. Een interessant gevolg van de lage waterstand is het zichtbaar worden van de passages in de dijk. Deze liggen bij de ingang van de nevengul en laten water door wanneer de waal een bepaalde stand bereikt. Bij Beuningen valt ook goed te merken dat het water zich steeds verder terugtrekt. Boten varen bijvoorbeeld in een file en de watertoevoer van de uiterwaarden is opgedroogd.